Yo gasten, welkom. We zijn hier weer, McFarlane's Ranch. Oké, sorry. We gaan eens eventjes naar de stal, eens even kijken wat er aan de hand is. A Tempest Looms, oké. En ik ga alle storylines gewoon af laten spelen. Mensen vroegen het nog een keertje. Maar ik laat het gewoon allemaal afspelen, want ik wil zelf gewoon de, hoe heet het zien? De, hoe heet het? Shit. De storyline, die wil ik zelf ook zien. If the men get caught out in that storm, they're gonna die. And if we lose our herd, we'll all die, you stupid man. Doesn't sound like we're left with much of a choice then. Come on, Amos. Round up your men. Let's get the herd. Okay, dus we moeten de herd weer halen. Ja, dat is zo kloten. Zo kloten. Kloten. Dus we moeten de koeien weer terug gaan halen. Dat is echt gigantisch kutwerk. Die beesten die luisteren nooit, vooral niet als het gaat stormen. Ben ik gelovig? Nee. Not in any real sense, nee inderdaad, zegt hij ook. Oh, hier naar huis, oké. Zijn ze hier ergens? Het zou nog best wel dichtbij zijn, dus dan is het op zich wel... Wow, gaat hij best hard. Oké. Twee. Ach. Twee! Ja, maar dat is kloten, want die beesten zijn ongeorganiseerd. Want het gaat stormen. Ja. Leuk. Ja! Ja, oké, ik sta er. En nu? Oh, wauw. 11 van de 11. Oh nee, gaan er ook beesten dood? Meestal als dat bovenin staat dat ik er nog 11 van de 11 heb, is dat niet zo goed. Ja, we moeten snel zijn, inderdaad. Wat gaat die doen? Ga nou lopen, kutbeest. Hè? Ga terug. Oké. Hoppadidee. Snelheid. Ram pam pam. Waar gaat dat kutbeest nou heen? Kom op, beest. Ja, niet tegen die boom aanlopen. Nou, snel. Hoppadidee. Daar zijn ze. Hey, dat was het eerste deel. Nou, deel 2. Uh-oh. Ja, oké. Okay. Oh, ik klikte hem weg, maar. Ze gaan naar de cliff. Dat is niet goed. Rust. Jochies, luister nou eens, kutbeesten. Oké. Was dat het? Oh nee. Oké, jij gaat terug. Move. Ga rennen. Ja, dat beest lag wel. Jullie omkeren. Rennen, joh. Terug naar de kudde. Die beesten luisteren ook echt voor geen flikkeren. Nou, met z'n allen terug. Dit beesten... Oh, dit beest luistert ook voor geen hele flikker. En dit zijn de cup-missies. Die beesten luisteren gewoon niet.
Ga nou maar teruglopen, koppig kutbeest. Ja, je gaat... Wauw. Hè, hè? Hè, die beesten die komen ook eindelijk terug. En? Ja, iedereen is weer terug. Geen één is dood gegaan. Normaal heb ik volgens mij bij deze missie wel een aantal van die beesten dood laten gaan. Maar dat maakt niet uit. Nou, leven ze allemaal nog. En dan gaan we terug naar de ranch. De beesten een beetje snel doorlopen. Hoppa. Hey, wacht eens. Die gaat ook weer weg. Nou, lopen met Jaap. Yippee-yo. Die beesten lopen ook voor geen ene flikker door. Shit, man. Nou, we zijn er bijna. Dan is deze klote missie eindelijk voorbij. En dan kan ik weer even rond gaan schieten, want waarschijnlijk heb ik dan weer een schietmissie. En die schietmissies zijn de enige leuke missies. Tot nu toe. Want dit zijn echte klote missies. Nou, en dan sturen we ze naar rechts. En dan is er gewoon geen één dood gegaan. En normaal gebeurt dat wel. Nou ja, nice. Oh, yippee-yo. Nou, en dan... You're losing control of the herd. Hou je bek, joh. Ze zitten toch in de dinges? Nou dan. Hey, hey. Moet je me niet zo groot de bek geven? Zeg. Zo nou krijgen. Oké. Okay. Whatever you say. Cows heard it. Plus 21. Nou ja, oké. Okay. Hebben we nog een Bonnie missie of niet? Honor Honest Joe. Oké. Okay. Jobs in towns pay twice as much. Dat is wel gunstig. Ik denk niet dat er nog een Bonnie missie is. Tot nu toe. Dus we gaan weer naar... we gaan eens een keer naar de W. Alleen waar is de W? Dat weet ik niet. De W. Nigel West Dickens. Dan moeten we hier via links. En dan gaan we dat maar eens eventjes doen, hè. Alleen deze weg lijkt een hele omweg te zijn. Maar waar ga ik helemaal heen? Oh, ik moet daar zo moet ik de cliff een beetje van af. Oké, dan doen we dat. Op naar Nigel West Dickens. Kijk, hier moet ik naar beneden. Juist, en dit ziet er al beter uit. Hoppa. Rampampam, rampampam. Oh shit. Dat was een scherpe bocht. Nee, viel wel mee. Wapauw. Nou, ben ik er al bijna. Duurt lang. En het langste in deze afleveringen is de storyline en het paardrijden, dat weet ik. Maar ja, het moet toch, want ik wil de hele storyline natuurlijk uitspelen. Wat zei die nou weer? Wie zei dat? Ik werd door iemand aangesproken, het zal wel, nou daar. Oh, op het pad blijven. En dan zijn we er denk ik bijna. Ik neem aan van wel. Het ziet er nou uit dat het hier wel ongeveer is, ja. Of niet. Kom op. Duurt lang.
Jongens, jongens, waar moet ik helemaal heen, joh? Oké, ik ben er bijna. Ik ben er bijna, ik ben er bijna. Hoppakee. En daar, eindelijk. Haha, Nigel West, motherfucking Dickens. Nou, die ligt er ook een beetje bewusteloos bij. Altijd leuk, altijd leuk. Old Swindler... Old Swindler Blues. Excuse me. Excuse me, sir, you need help? Nou, ik neem aan dat hij zo ligt dat hij best veel hulp kan gebruiken op zich. Oh ja, hij is toch bij bewustzijn. Ja, ik wil hem helpen en hij zegt bugger fuck. Nou, je ziet er oké uit. Nee. Move up, mister. Time to get you to a doctor or an undertaker. Whichever you need once we get to town. St. Peter, open up them pearly gates. What the fuck? St. Peter, dus hij wil zeggen dat hij dood gaat. Lekker. Och, het valt ook niet mee op je oude dag, hè. Je bloed? Ik zie nergens bloed, hoor. Ik weet niet wat die heeft gesnoven, maar ik zag nergens bloed. Nee joh, als je daar al niet eens op komt, dan ben je niet echt sterk, nee. Wauw. Dat mens zit te zeiken, joh. Holy shit. Oh, wauw, dus er is... Press L2 to draw a weapon. Oké, dus we gaan aangevallen worden kennelijk. You can aim and shoot normally and still control the vehicle. Ja, inderdaad, dat weet ik. West Dickens is badly injured. His health is displayed at the top of the screen. Nou, die mensen zijn hem ook leuk aan het aanvallen. Tenminste nog een beetje geschiet hier zo, dat is altijd leuk. Oh, wow. Oké, dus hij blijft zitten zolang hij gewoon dat balkje volhoudt. Ik moet het hier rustig aan doen, want als hij er vanaf flikkert, heb ik het weer gedaan. Terwijl ik hem juist probeer te helpen. Rustig joh. Die man die hoeft nog niet dood. Nou. Rustig aan. Ga dood. Oké, thank you. Ook wel knap dat hij kan herladen terwijl die... Ah, kut telefoon. Ik weet niet of jullie het horen, maar de telefoon gaat off. De telefoon gaat off. Juist, de telefoon gaat af. Oh, mijn moeder was er snel bij. Is nu al opgepakt. Oké. Maar goed. Tenminste gebeurt er nog een beetje actie. Hij wordt een beetje beschoten. Maar wat ik zei, ik vind het knap dat hij kan herladen terwijl hij ook nog dit voertuig blijft besturen. Het zal wel, het zal wel. In ieder geval... Zijn we hier aangekomen. En that's it. Hoppa. Where the devil are we? Armadillo. Hey, hoe wist ik het? Hey. Thank you, sir. Thank you, sir. Ja, geen één probleem. Nou, donder hem eraf. I always pay my debts. Oké. Jesus. But if I die, I'm sorry for it. If not, I'll be your man for let's get you fixed up first. Juist. Is er een dokter ergens? Dokter. Zuster, hij doet het weer. Oké, sorry, dat moest ik eventjes doen. Ja, sorry. Maar goed. Kennelijk was dit hem. Fame plus 75. Jawel, dit was hem. Jongens, bedankt voor het kijken. Dit was de aflevering tot nu toe. En ja, volgende keer natuurlijk weer een aflevering. Dit is, ik ga gewoon aflevering van zo'n kwartiertje maken. Maar goed jongens, dit was de aflevering. Laat een groen duimpje achter als jullie hem leuk vonden. En natuurlijk bedankt voor het kijken. En ja, adieu!